Bij de familie van der Wal gaat het alleen nog maar over toneel. Hart Zaken is de regisseur. Dochter Tiffany het stuk Mai Skreun en speelt de rol van June Carter. Dochter Ilse speelt de eerste vrouw van Johnny Cash. En skwanzoon Jelke, die heeft ook een paar rollen. En gaat het hier aan tafel dan vaak over het stuk? Ja. Vind Klaas joh. We hadden net ervoor gelegd. Ja. Nee, maar die heeft gewoon Hupro doet altijd. Nou, vooral in het laatste nog. Dat hadden we de respons door de laatste week. Nou ja, er ook wel een woord wat er te praten is en even, ja. Ik heb het ook er zo hard vreemd. En dan is het even een minuut ergens over, dan gaan we het alweer routine. Ja. Dus dat is wel, ja, dat is gaaf. En Klaasje, doos die stikkend net op de planken? Nee, dat klinkt een beetje, hè? Dat helpt op het mij. Vind dat, nou, ze doet met er al in bij, dus dan vind ik het wel leuk om een beetje bij betrokken te wezen. Als je dat een beetje achter elkaar liggen, dat vind ik dan wel leuk. Ik had, Aaron hier, mijn baby is te volop ga ik ja zijn. Dus ja, waar aansluit met ik bezig lezen. Dus ja, dan zit je erbij, hè. En die film, dat wie dus de trigger. Zullen wij even die film erbij pakken? Ja, dat is leuk. Ja. Dat is leuk, ja. Jack en Johnny die maakten dan van zijn heid houtzaging in zagerij. En dan, Johnny die had als kindje nog, die wil een gratis visje. En och man, nou dreig. En dan zei ze broer, dan doe maar vast een visje en ik maak het wel. Go on ahead, JR. Catch a fish. En dan komt zijn broer die komt in die zagen te lonen. Nou ja, die leeft het haast niet in. Dus die is nog op sterren en naar daar, dan wordt er in de hoer steelt. En Johnny komt thuis met zijn hengeltje, fluitje, en komt hij binnen. En hij zei van, wij gaan toezitten. Dus dat verwiet van zijn heid van, hé, dit is die schuld. Op een gegeven moment zei dat vind ik zelf een heel mooi zin, zit in het stuk. En dan zei hij van, dat zijn verkeerde zoon is al aannaam. Nou, en en waarom hij ook de verkeerde zoon aannaam, zei hij dan. Dus dat is heel pittig, ja. En dat is dus ook een beetje de realiteit van het verhaal. Van, dat stribbelt er heel op mij. Dat vind ik heel lastig. Wat in de bad? Ray. Oh, Jack! Met Dirk in de zagerij. Oh nee! Oh! Hey, dokter! Ray, hey, dokter! Jack? Jack! En waar haast ook zitten, hè? Waar haast ook zitten, hè? Shut up! Jack! Jack, nee! Oh nee! Jack! Jack! Nee! Laat me, jongen! Laat me, jongen! Alsjeblieft! Laat me, jongen! De rol van Johnny Cash is vanzelfs cruciaal. De eerste kandidaat zei op het laatste moment en toen moest er dus een naaien komen. Ivo! Doe maar swingen. Even om de Friesland. Even om de Friesland en dit is dus Johnny Cash. Ja, hartstikke mooi, hartstikke wees mij. Dat is de keus, toch? Het is wat een B-keus. We tochen dat we eerst beter gaan, maar we zijn heel wees bij deze Johnny Cash. Die kennen bijzonder in. Die kennen helemaal onder mij uit. Nou, het is een boeiende en heel moeilijke rol, want normaal, daar ben ik al achter. Ik heb nog nooit toneelspelen, maar en dan liek een haatrol, dus teksten leren en weet je oud en weer opmat en kleren om en zo. Het zit in elke scène. Maar ik heb hier betocht, normaal in het toneelstuk, ja, dan spelen ze een squalmaster of een bankdirecteur of iets en dan mag je een typetje deel zetten, maar ik mag nog een hele specifieke persoon ik nog eens deel zetten. Nou, ja, dat is moeilijk.
Tiffany, ben je zo tevreden? Ik ben heel erg tevreden. Ja, het begint, de puntjes komen nou op i, dus dat is wel lekker. Eindelijk. Ja. Ja, nee, maar zo is het wel. Ja, het werkt zo lang al naar iets staan. Het begint met scronen, dus haast niet alleen, dus het begint te scronen. En dan denk je van, ik wil graag beginnen te oefenen. En dan begint te oefenen is eerst heel leuk, maar blijft dan was ik graag dat licht en decor en de clean. En nu wordt het plaatsje steeds completer en daar doet het uiteindelijk voor. Dus dat vind ik wel leuk. Toen ze voor het eerste film is en hoe het nou dan op het podium is het dan goed? Dan is het goed, maar het wordt nog beter dan dat het nog is. Ja. Thank you.